Een uur langer, nou, daar ben ik helemaal niet zo blij mee, want dat is hier een grote puinzooi om het zo te zeggen. Het is verschrikkelijk, wij staan hier soms dagen, we horen staan weer in file, maar stukken 5, 6 bussen. Maar door mij de vluchtstrook en ik net broeken van de provincie. Duurt volgens mij van de Jouweren tot aan Amsterdam iets van 3 minuten dat je dan sneller rijdt. Nou, dat is het net weer vanzelf. Zo moet de Nijdiek bij de Jouwer eruit komen te sjen. Op het stik van het Jereveen naar de Lemmen moet de auto's gewoon terugrijden kunnen. Die plannen binnen al hier op betocht en onderzocht bij een snelheid van 120 km in de uur. Nou, het regeer wil dat het 10 km harder rijden worden maar er aanpassingsdienen worden. De boogstraal, zoals we dat dan noemen, hier bij de aansluiting Jouweren, die wordt ruimer en die wordt daar ook veiliger door. En dan is er in het vervolg richting Lemmer moet ook een knik, zoals dat heet, in die weg moet eruit worden gehaald. Nou, dat kost 4 miljoen extra. De minister had dat geld al tas zijn. En dat is bijzonder, omdat de hegere snelheid nog altijd een proef is en dus net definitief. Dus zou het zo wezen kunnen dat er hier aanst een knooppunt luidt dat 4 miljoen euro extra kost, wils de snelheid verombracht wordt naar 120 km in de uur. De gemeente Castellaan luidt net echt wekker van de vertraging, want het had voor haar echt pluspunten. In het project wordt het aquaduct betrokken. En het aquaduct is iets wat wij altijd nastreefd hebben, ik als gemeente Castellaan. Eerlijk gezegd hingen wij daar net zo'n goed gevoel mee bij. We dachten van ja, dat wordt nooit meer wat. Totdat wij deze maartijd het bericht kregen dat het aquaduct inderdaad in beeld weer. En nu hebben wij met elkaar besloten om het aquaduct onderdeel uit te laten van het hele project. Zo had het noostje eind 2013 de scheppen de groen in. In 2015 moet de Nijdiek er dan lissen.